mensen, ik ga vandaag naar school en dan ga ik even op mijn vlog zetten, dus nou ja, jullie kunnen er even van genieten. Dus ja, veel plezier mee.
Hallo mensen, vlokkenblok! We zijn nu aan het rennen bij de regent. 12 minuten lang. Ja, het is 12 minuten lang volhouden. Nu op bekken. En we zijn pas 1 rondje bezig. Dat is een succes. Heel op hè? Applaus. Ja. Ik heb leuke muziek op staan. Dus dat komt wel goed. Maar ik moet gewoon doorgaan. Ja. Het wordt heel hard. Hoi! Weet ik niet. Dat is die echt een beetje moeilijk. Goed. Oh, vastgestrekt sprintje! En hij is weer gestopt. Ja, maar het lukt.
natuurlijk mooi met schaduw. Met de camera. Back af. Ik hoop dat jij geen herkansing moet doen. Want ja, ik doe dit natuurlijk voor jullie. Nou eigenlijk, nee, ik doe het helemaal niet voor jullie. Ik doe het voor de schoolcijfers. En dan zei ze, komt er wel een rapport. En als ik me onvoldoende haal, moet ik het weer opnieuw doen. Heel! Dus ja, we maken een beetje tempo. En het gaat wel lukken. Maar we waren al een half rondje bezig toen ik pas de camera aanzette. Gewoon omdat ik het leuk vond. Maar om dit nou 12 minuten vol te houden. Ik doe het nu al op een aardig tempo voor mezelf. Dus ja, kijk jullie maar even verder. Maar we doen het voor een cijfer. Yes. Ik hoop dat ik in ieder geval, als ik door blijf rennen, heb ik een voldoende. Als ik opgegeven, heb ik geen voldoende meer. Dus ik moet niet opgeven. Nee, we kunnen niet kijken hoe lang we al bezig zijn. Shit. Dus, we gaan het gewoon doen. We gaan het voor elkaar gaan. Oh, ik heb een steek. Femke de Vries. Superleuk kanaal ook wel. Hij heeft nog maar 1 vlog gemaakt. Maar die zit mij aan te moedigen. En er lopen nog een paar andere mensen. Ja. Maar volg me even op Twitter. Afzetje vloggenvlog. Gewoon hetzelfde, je schrijft hetzelfde. Ik heb vette muziek aan. Ik doe het gewoon. Ik zie daar iemand die heeft ook een steek. Waarschijnlijk. Ik hoop dat het een beetje goede kwaliteit is. Mikey! Oh, steek! Maar heel even, hoop ik. Ik moet het nu doen, want anders dan... Ik heb ook nog een gamekanaal. Gaming in the Sky. Zoek maar op. Heeft ook een Twitter. Ook even opzoeken, is wel zo leuk. Anders weet ik niet wat ik moet vertellen tegen jullie. Dus ja. We gaan het gewoon doen. Ze staat lekker drinken te wachten op mij in de kleedkamer. Dus het komt helemaal goed.
lekker mooie oortjes. Dus ja. Oh Mario. 7 minuten 50. Kom aan, hou vol. Nog 5 minuten. Vijf. Gewoon doen. Yes. En Frans. Ik ga hem even interviewen. Frans! Hoe gaat het? Oké. We gaan verder. Nog 5 minuten by the way. Oh ja, straks wil ik even dit videootje editen. Oh. Het valt best wel mee. You can do this. Oh yeah. Ja. Huh? Yeah. Valt me best wel mee. Ja, ik hoor nu liedjes die jullie niet horen. Camera! Camera! Het is vroeger gedaan. Mag dat ook op dit veld, alsjeblieft? Dus we even kijken hoe lang we moeten gaan. Dan is het mijn 6 of 4 rondje al. Of 5. Droge band. Nee. Fuck, de droge band. Kut. Goed zo. Yes. Seconde.